Goeie en welkom bij Noorderwien Live. Je hoort mij het verhaal van Pieter Wilkens en zijn Leids in de Phoenix. Piet en Roelof en Bob Dylan en Hiske Oosterwijk en Gisbert Japis. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Bij Willem de Vries. Om mij oor en stoel oor met de zin. Tel doek die wettes krone maatjes. No sliep van God haar eerste jonge thuis. Leest om boenen. Kom sliep, u zegen veertig binnen dat. Zwierlijk draag je net ontstuur gezinnen en met zorg. U's rest je net door in een nog vrij verwienen. Kom sliep, maar wees is beste borgen dat. In nacht kriem u spet het bij de bargen dat wij net rijdt zien vrij als wees er voor gehad. Wacht en zwargen. Zijn wol, stilge engelen, dat zou je waarde dat je skiert hield toch de hel, net we de tuin schaak of schijnen. En als dan toch sliep, verwikken leven hierbij, vredig mooi, thuis maar op verkeerde helpen thuis, dwaan en leven, daar jouw ere vertregeren. Mijn eigen zie ze alles ze vertellen wat ik wil. Mijn eigen zie ze alles, zelfs in stilte blier en goal. En nek al viel ze er vaakst niet van, was het weten dat ik mij. Mijn eigen heel wat praten kind, ik zorg vertel ik ben. Die eigens is alles ze vertellen was de worst. Die eigens is alles, het is maar krekt als goest of zost. Docist wil denken de stilte, had geen woorden, maar het is vier. Maar het weten in de stilte, reis geen woorden, lieke vier.
durven vertellen wat ik voel. Mijn eigen ze alles, zelfs in stilte, blier en gold. En net al veel te de vaak schreeuwt van, maar weten dat ik mij mijn eigen heel goed praten kan. Ik zocht vertel, ik ben. Uws eigen in een stilte reis geworden lieke Ja, prachtige klanken van Hiske Oosterwijk en haar muzikale vreun. Muziek oer en inspireren natuurlijk op Gisbert Japiks. Hiske, mooi dat je er bent. Welkom in Noorderwiel Live. Eerst maar even naar de muzikanten, want moest de band even voorstellen. Natuurlijk wil ik dat. Nou, op gitaar hebben wij Job Postuma. Op de drums hebben wij Niels Voskuil. Op de bas hier achter mij hebben we Andrea Caruso. En op de toetsen Jasper Blokzeil. Gisbert Japiks, er komt een compleet, een soort theatertournee, maar dan op een plakzoek. Gaat ze wel in Bolzert vanaf 14 oktober. Die vaststelling, is die al helemaal klaar of is die nog in ontwikkeling? Nee, hij is in principe klaar. We binnen er klaar voor. Dus het is de puntjes op die nog even zetten en dan gaan we met die banaan. Wat is het voor vaststelling eigenlijk? Want er was een dubbel CD uitgebracht onder de titel Wudden. Ja. En de vaststelling is Tiedgenoten. Komt het heel bot overeen of is het binnen toch wel 12 verschillende dingen? Nee, in principe komt het wel oerien, want alle muziek van het album Wudden zit in de vaststelling Tiedgenoten. En dezelfde link zit er ook tussen, dat is Gisbert Japiks, want de muziek is ontstaan troch het werk van Gisbert Japiks. En daar is ook de vaststelling op bouwd. Ik vertel het verhaal van Gisbert Japiks, zijn leven en zijn werk, met mij daarnaast mijn eigen artistieke ziektocht, naar van waar bist nou wat muziek is, Hiske. En dus het is een vaststelling over het bijzondere vermogen van mensen om verbinding te lezen. En een verbinding te maken over grenzen, tijd en vooroordelen hinnen en dergelijke. Want er zit 410 verschil tussen. Dat is een behoorlijke tijd. Dat is een behoorlijke tijd, ja. Er bent nog wel een tijdje dwaan met Gisbert Japiks. Wat voor man is het in die verbeelding worden intussen? Ja, een hele leuke man. Ja, nee, hij heeft een heel zwier leven hand. Dus ik kan me echt voorstellen dat het een man is die een beetje in zichzelf zit, in zijn holle. En hij vaak broekt er het schreeuwen en het artistieke in hem en de taal om dingen te verwerken. Dus ik denk dat er echt wel een beetje zo'n man is die wat in zijn artistieke bubbel bleef. En dat hij een hele grote verbeelding heeft, waar alles uitkomt. Wie hem over subtiliteit of weer een roeghouwer? Een echte vrijheidsstrijder. Want hij moest wel echt opkomen van zijn leven en zijn uitvoering vanwege de Friese taal. Oh, absoluut. Ja, nee, hij wie wel een die te vervjocht het zeg maar. Ja. Dus dat doet er heel goed. Is het een held voor jou? Ja, held vind ik altijd zo'n groot wut of zo. Dat valt best wel zwier. Maar het is wel absoluut in dat ik denk, ik heb respect voor die. En hoe sto die weer komen bist en dat staat die eigen, want het wie als het ware een woestijn, wist wel, dus die is er in de desert en er is niks, maar er is wel wetter nodig. En voor hem wie het wetter, het Friese taal en schreeuw in het Friese taal. En hij had het wetter voen. Dus ja, daar heb ik groot respect voor. Ik draai hem naar een van de muzikanten, Job, want zo'n Friese schreeuwer, zei die het wat? Ik had er nog nooit van gehoord voordat ik Hiske ontmoette. En je bent nou specialist? Ik ben inmiddels specialist geworden, ja. Hoe vertaal je dat als muzikant? Ik bedoel, dan moet je zo'n cd maken en dan ben je aan het componeren met z'n allen, schaven en... Ja, nou, dat is toch met Hiske het gesprek van waar gaat het liedje over? Veel communiceren dus. Veel communiceren van oké, nou ja, waar gaat het over? En dat probeer je dat verhaal te ondersteunen. Hoe is dat gaan trouwens, muzikaal? Kwam Hiske met het idee en hebben jullie het vervolgens uitgewerkt? Nou ja, Hiske heeft composities gemaakt. Dus dat is melodie, harmonie eronder. En had ook wel een duidelijk beeld van, nou, hier wil ik naartoe. We hebben wel vanuit onze eigen expertise daar invulling aan gegeven en ook de ruimte voor gekregen. Zo zit Hiske ook wel in elkaar. Van de mensen die om je heen verzamelt, moet je de kwaliteiten van gebruiken.
Die cd, hè, dat is echt letterlijk een dubbel cd. Een cd met 2 gezichten. Ja, een cd met 2 gezichten. Lees het even niet kwart uit. Ja, nee, cd 1, dat is alleer mijn tekst en mijn muziek. En dat is dan werk inspireren op Giesbert Japik, textueel. En het tweede cd is alleer gedichten van Giesbert Japiks op naar je muziek zetten. Maar beide is dus nog steeds Giesbert in een bepaald opzicht. Welk noem ik je hem nodig? Wij zullen no Moaaslied spelen. Live in Noorderwien. Hiske Oosterwijk. De nacht vervlocht waar het dagenjocht. Lid lieksa ik de skimmen, de zwarte zonde van uw verdonk weer voor jou verdwijnen. Help mij, o jochte wetten, uw handen het, uw ziel en zin te draaien. Let jou duur bloed versmetten, uw reinig je en jou wit klaat uw zoer klaaien. Lid van deze oeren, jou eerst maar vuur sturen. O glans, mij zelfs glans, glans, o jocht het jocht, voor alle dieren binnen, dit zelfs de zin om kraus, mijn glans, o tristelijk jocht, o zuivere zinnen. De nacht vervlocht waar het dagenjocht. Lid liek zei ik de skimmen, de zonden van uw verdonk weerhaat van jou verdwijnen. Lid van deze oeren, jou eerst maar vuur sturen. O glans, mij zelfs glans, glans, o jocht het jocht, voor alle dieren binnen, dit zelfs de zin om kraus, mijn glans, o tristelijk jocht, o zuivere zinnen, vol jou is ja, dat bal is twa, en litten naar jou leren, als we jocht bern sturen, als we bern creaturen leven heren. O glans, mij zelfs glans, glans, o jocht het jocht, voor alle dieren binnen, dit zelfs de zin om kraus. O glans, mij zelfs glans, glans, o jocht het jocht, voor alle dieren binnen, dit zelfs de zin om kraus. Mijn glans, o tristelijk jocht, o zuivere zinnen. O tristelijk jocht, o zuivere zinnen. O tristelijk jocht, o zuivere zinnen. Ja znaju kto ja, ja znaju kto ja, ja držim
silný aj to ja. Svoboda внутри, svoboda внутри, svoboda снаружи. Čestnost, realnost, открытость, правдивость. Я знаю, кто я. Я знаю, кто я. Я горжусь тем, кто я. Я знаю, кто я. Я знаю, кто я. Я горжусь тем, кто я. Я знаю, кто я. Я знаю, кто я. Я горжусь тем, кто я. С тенью падает, я могу сказать, я сильный, я и твоя. Свобода внутри, свобода внутри, свобода снаружи. Честность, реальность, открытость, правдивость. Я знаю, кто я. Я знаю, кто я. Я горжусь тем, кто я. Uit het theaterconcert, dat nog komen maar trouwens, is ik er even bij, in Bolzert
Tijdgenoten en van de CD Wudden. Je een prachtige muziek van Hiske Oosterwijk en haar muzikale compaan, zo neem ik het maar even. Even oer de band sprutsen, Hiske. Is dit een vaste band? West altijd om met werkers of is dit speciaal voor dit Gisbert Japix project bij elkaar zetten? Dit is speciaal voor het Gisbert Japix project bij elkaar zetten. Ik ken alle muzikanten al wel los van orenprojecten en bij sommigen ga ik misschien al wat vaker spelen als mijn oren. Maar in dit geval heb ik echt zoeken naar de muziek van dit heb ik makken. Waar kan dit spelen? Hoe spelen de muzikant? Wat hij zelfs qua inbreng, qua sound en improvisatie. En daar heb ik ze echt op uitgezocht. En daarnaast heb ik zoen van passen de man dan echt nog een beetje bij elkaar hoor. Dat moet ik wat klikken nog. Ja, hè? dat het echt nog een beetje klikt. Want dan, als het een groep vreun heeft op het podium, dat toch altijd krijgt wat oors, dan als het, we ben hier van het werk. Ja, Dus ja. dat... Dat mag net haar. Nee. Ten net van niks een theaterconcert. Maar, het hele dramatische, hoe hast dat gewoon? Hast dat ik zelf betocht of hast er hulp van hoorn die dat zeg maar het theatrale benadrukte? Ik heb zelfs het script kreun, mijn begeleiding van Bouke Oldenhof. Dus dat was wel een hele leuke ervaring van mezelf. Van ja, oké, hoe vertel ik mijn verhaal en hoe zet ik dat dan in een mooi script, in een mooi verhaallijn. En daarnaast ben ik begeleid door Brun Kuit, die het in Nederland en alles wel heel bekend is qua regisseur. Nou, daar heb ik een heel soort onhandel, dramaturgisch, alles goed deel te zetten, et cetera. En daarnaast hebben we Hade Wichtenbergen voor het decor en kostuum. Dus het wordt daar een plaatsje. Maar wel een ongelooflijke organisatie. Hè? Zo'n project als dit wat de Poortens heeft. Want dan gaan we het nou het eigenlijk over de opnames van zijn CD-hoorn. Dat is ook weer een project op zichzelf natuurlijk. Hè? Ja, zeker. Ja, en dit is een hele organisatie. En het is voor mij best wel een nije vraag om hierin te stappen. En dat zelfs, het is bij mij begonnen mij gewoon een jasje te loeken van hey, Hiske het een idee. En uiteindelijk dan komt het weer op een oorpaad met Gisbert Japix en toen kwam ik Rieneke zien of zij belde mij op van goh, nou, wij hebben dit Joenbeer en het stond in de kranten. En Ja, en zij is van de Gisbert Japix Stichting, hè? ja, klopt. Dat zit dan ook bij de T10, het nieuwe gebouw in Bolzert. Maar dus dan ben ik dan een bakje koffie kwam en zij binnen we ons sparring gingen. Ze zei van, wat zou het mooi wezen als je meer van zijn werk op naar je muziek zetten was. Nou, zij zei het plan ontstien om dan wat te doen met Gisbert, meer te doen met Gisbert. En toen hoorde ik op van ja, ik heb eigenlijk altijd het idee gehad om eens een keer maar die Friese muziek die ik al hier inspireerde op Gisbert, om dat in een soort van theatervoorstelling ervan te maken. En ziet, nou, vaak is dat wel een leuk idee. Dus nou ja, ze dwaande dingen ontwikkelen. En dan staan we hier aan in Bolzert. Ja, van 14 oktober in een prachtige locatie, in Leeuwardenwezen. Ja, Hoeveel voorstellingen ga je hem doen? er zitten 8 voorstellings. Dus dat, ja. En daarna? Daarna, Totaal wat oors op naar je vierde album, want dit weer in treden intussen, of krijgt dit dan nog wel weer een vervolg? Wat denkst? Nou, ik zou het nog wel een vervolg aan willen. Ja, ik wil wel meer spelen met deze muziek. En dat kan wezen of in dezelfde formatie of misschien wel een heel orensetting. Het lijkt me echt prachtig om dit mijn orkest te doen. Dus dat, want ik jij dat dan al in mijn holle, dus daar. Dat zou prachtig wezen, maar ik zou het echt wel heel leuk vinden om het daarna de theaters in te doen. Of het in een oorjasje te zetten. Dus er binnen een heel, ja, de beroest van alles erom in holle. Succes en leuk dat je weer is. Dank u wel. Dank u wel. Hiske Oosterwijk dus, maar haar Gisbert Japix project, daar zullen we grif meer van jaren. Wat ik omheen gehoord is een prachtig album. Jawel, hij had er lang als kreun. Gelukkig kwam hij uit, eigenlijk nog op vinyl. Het gaat namelijk op Pieter Wilkes. En het dubbelalbum zit ik ervoor maar even bij The Lights in the Phoenix. Dit is hij, live in Noordwien. Als een vrouw en een man douche, worden ze één. Dan veelt het vertrouwen, dan zien ze nieuwsdien. Zij houdt haar oor, hij laat je neer om haar mul. Ze kennen de betingsten, de regels van het spul. Als een heik en een zeik, als een prinsmachine bruid. Als wie het een belofte van de eeuwigheid. Als wie er neer te redden, ieder nieuws besteden. Als een vrouw en een man douche, worden ze één. Als een vrouw en een man douche, is er geen ik of do.
Geen kiezen, geen klaaien, geen verliezen, maar nou. Hij had de leiding, zij draait mij in mij. Ze kennen de stappen, ze weten de waai. Als muzikanten dit speel je in een grote symfonie. Als koren dit jongen in volslijn harmonie. Trouw en secuur, het hoeft en begin. Als een vrouw en een man doosje worden ze hier. Lai, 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 lai. Als een vrouw en een man doosje is er geen strijd. Ze glimt je en strelen, ze ben enkel bloed. Zo geneerd te zitten, ze schuwel aan, leeft je lief. Je boha, je verlet van vertoon. Als het skaat op de moor, als het silhouet. Daarin is het al beelden, emoties juist net. Je langst met je verdriet, als je er neo's besteen. Als een vrouw en een man doos, je worden ze hier. Lai, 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 lai. Als een vrouw en een man doen, is dat een moment van een vloeiende stroom, van een schip dat goed rent, zonder invloed van wat ik in zien doe. Ik ken hoe schijnt en het is een lokkig gevoel. Goed altijd maar ze bleef, voor altijd een peer. Maar waar het net op zitten vol. Maar ja, het zeer maar hoe verschillend wij binnen en hoe word ik versneden. Als wij het jaren doen, je binnen we hier. Lai, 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 lai. Lai, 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 Wat zo stoot aan als ik die ring joeg, een gouden ring die flink glimt. Een duren, een mooie en net te betalen, die dag ze kreeg bij die kleine stem. Hou wij ons lot dan in eigen hand en rijdt je koor neer weer kwijt. Is het een zegel, is het een zegel en is leefde dan voor altijd. Een baan van goud, is dat wat het jou hecht en vertrouwt op wie er leefde bouwt. Is het een belofte, misschien vals gehopen, symbolisch of voor de kind. Daar zie je wij naar, wat willen wij weer en maak het verreel en zus blind. Het kind samen wezen dat je na je zet weet, we hebben niet meer mal koe. Dan is het al te laat, het is vaak net te sturen, daar kun je net altijd voor. Een baan van goud, is dat wat het jou hecht en vertrouwt op wie er leefde bouwt. Al was er mijn pronkje, stiekem hoop je dat er dan altijd een voor is. Maar mijn sfeer metaal, kies geen leefde keepje, voordat het wist gaat het mis. Maar ik joeg die de vraag en ik joeg die de hemel als die in mijn vermogen lag. En voor zolang als het wordt, zal ik van die haar alle horen
van elke tel van het dag. Een baan van goud. Is dat wat het jou hecht en vertrouw op wie er leefde bouw. Een baan van goud. Is dat wat het jou hecht en vertrouw op wie er leefde bouw. Van het prachtige album, The Lights in the Phoenix. Jenny en Pieter Wilkes. En ik ben blij dat er Joert bij u in de studio is. Ik ben Noordwien live. Ja, en ook op vinyl, Pieter. En het moest. En het zoeën op vinyl, hè? Ja, dat is een soort van jongensdream die dan uiteindelijk uitkomt. Ja. Waarom net jij er? Nou ja, dat doe ik zo weer dat ik een album maakje. Dat weet al de tijd van de cd's. Dus ja, dan maak ik een cd. En vinyl wie eens doe eruit. Ik heb met mijn eerste band wel eens een single maken, vinyl single. En later eens een keer solo, een vinyl singeltje. Maar van echt een langspeelplaat, een ouderwetse langspeelplaat, wat ik uiteindelijk toch het mooiste vind, is het nooit kwam. En nu komt vinyl weer helemaal waarom. De cd is eigenlijk een beetje uit. Het is vooral Spotify en dat soort dingen. Ja, dus het verhoort en daar proberen ze dan een beetje op in te spelen. Nou, en een beter promotieartikel als een ouderwetse LP is er net volgens mij net. En ik vind het zelf gewoon heel mooi om het in handen te houden. Dus ik vind de hoesmat er mooi uitzien. Het hele ritueel, dat is hem op de draaitafel luistert en zo. Dus het is een orenbeleving. En ik kwam er achter dat het maatje van LP ons ook wel een beetje een orenbeleving is. Dat is echt het oorstaan een cd, hè? Ja. Puur technisch vaak, hè? Ja, maar het is, zo dat door mijn cd dan besteed ik overal zo vol mogelijk aandacht aan. Maar ik zie nou door die corona er meer tijd voor. Het hoorde net zo bot tussen de bedrijven terug. Nou, ik heb ook echt de tijd ervan aan. Dus er besteedt meer aandacht aan de muziek, aan de teksten. Maar ik aan de kar, die smakers, wat zet ik er al op, wat zet ik er net op, in hokker volgorde, dat soort dingen. En het is al wat intensiever en dus ik mooier om te doen. Dus dit is solo, maar we dit wel een solo-album nemen? Is net meer een bandplaat, hè? Ja, dat is een bandplaat, ja. Zo die nummers zoals Doenslied en Baan van Goud, ben ik nummers die heel goed akoestisch spelen kist. Maar bijvoorbeeld wat Wust, dat vind ik echt een bandnummer. Dat mag echt maar een band spelen. En Vrienden dwaan om die. Dus mijn gitaar gaat er persoonlijk door. Ja, de titels had het al, dat is echt een bandnummer. Maar ja, soms betekent nummers van een band. En soms betekent nummers voor alleen mijn gitaar. En als dan de kans is om mijn band op te nemen, dan mag het doen. Wat wist, Liefaders? Ja. Dat speelt toch het algemeen nog altijd een rol in die hele screwerij. Hè? Brod in het Fries natuurlijk, ze kennen die ook. Maar dat Liefaders, dat bloed ik nog steeds bij die. Hè? Nou ja, dat is toch mijn tweede taal. Ik als jonkje, als lidsjonkje, praat ik met hele auto's zoals Fries in een huis. Liefaders. Ja, maar omdat ik opgegroeid ben in een dorp, dus men praat altijd in Fries, dus dan wil je heel iets Friesker. Maar mijn broer en ik, wij praten nou Fries in elkaar, volgens mij, maar doet jongens winnen, doen we nog in een huis winnen, de auto's. Album is uit. Ja, hoe best nog een screwen alweer? Of denk je, nou, laat dit eerst maar eens even lekker bezinken? Nou, beide. Ja, ik wil er ook van genieten. En dat doe ik. Het is bij die corona, het wordt het helemaal uitgerekt, hè? Ja, nou ja, ik hoop van als het album maar klaar is, dan is de corona voorbij en dan is het alles heel goed gepland. Goed gepland, ja. Maar dat voelt wat jam, want dat wordt al even wat langer. Maar
Nee, het begint nog wel wat erin. En dan hoop ik dat we het morgen er ook krijgen, takenmuur. Nou ja, dan hebben ze mij net meer klaar. Hè? Tenminste, daar net meer hoor. Ja, dat schreeuwen, dat gaat altijd terug. Er best altijd nadenken. Dat gaat wel terug. Maar op een gegeven moment, als dat dus. En dat kan heel mooi als een programma voor een bepaalde datum klaar hebben of best maar een album bezig, dat moet op een gegeven moment uitgebracht worden. Er is een soort van deadline. En dan mast, hè? Dus dan ga je er verzitten en dan werken ze het uit. Voorlopig verslaafd aan de vinyl, denkst? Nou, dit is net mijn laatste. Smaakt het bij meer? Ja, dat smaakt het nog meer, ja. We zullen erop wachten til Griff weer een heel mooi album worden. Don. Deze is uit, dames en heren. De Legend in the Phoenix. Prachtig opmaak ik trouwens met Sissen. En hij is mooi grut en daar gaat het om bij LP's. Pieter Wilkers. Welk nummer is het nodig? Frieske boerenzoon. Pieter Wilkers, live in Noorderwien. Hier voor het werk, hier voor de willen. En de weet je hoe. In Canada, daar maak ik een hele lange reis. En helle in een liquorstore wat bier voor onderwijs. Een klant die tien regens, die herkende mijn accent. Hij zei, joh, kom uit Friesland, hoe wat aardig je kunt. Zo maken wij een praatje, hij handelde in zit. Ik zeg dat er in een hele grote auto rijdt. Ik hier het witte ken, het is ik heel gewoon. Oeral des toekomst heeft een Frieske boerenzoon. In Zambia, daar wie ik op safari en ik geef. En uit het allereerste kroegje, dat er aan een route steer. Ik helle een paar pilsjes en ik rekke in peteer. Maar een jongen uit Friesland en we namen er in meer. Droog hier of door de stage, wie er daar ik kwam. Hij zei, ik ben een ranger en had een Afrikaanse faam. Ja, je kunt niet voor wel zeggen, het is een vast patroon. Oeral des toekomst heeft een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de villa, weet je nog. In de financiële sector, ICT of logistiek. Bij het bouwen van een brug of het lezen van een dik. Bij de handel in machines in de olie-industrie. Bij het baggeren en slepen en de groene energie. In de Sahara op de Noordpool, de havens van Shanghai. De steppen van Kazachstan, het vliegveld van Dubai. Ze doen het overal goed, er is geen houden nog. Oeral des toekomst heeft een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de villa, dat weet je hoe. Ik weer eens in Nieuw-Zeeland op een grote boerderij. En nog niet zeg ik op een plak, Samprotte Frieske kei. De boer zei ja, ik ha het je tegen mij het zin. Omdat ik hier weer boerenondernemer wezen kan. Hij helle uit de koelkast een kratje vol met bier. Hij zei, we zullen proosten, het weer een best hier, wat de toekomst brengen zal. Ik ga er wel nog toe, ja, hoe des toekomst heeft een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de villa, dat weet je nog. Hier voor het werk, hier voor de villa, dat weet je nog. Hier voor het werk, hier voor de villa, dat weet je nog. Schilder is mijn verzekeringsmaatschappij. En kregen mooi een keuzeminuut een maatje. Mijn vraag zit er krijg naar bij. En het verdreeg mijn geduld net kwijt te ruitje. Want later ziet ik oer niet naar wacht. Te hartje naar een woord stom eftergrond muziekje. Voor mij wacht nog een stuk als 8. Maar ja, ik dacht, hoe moet ik het oors beziekje? Uiteindelijk hoor ik mijn verhaal aan hem kwijt. En die zei, ik kan uw gegevens in ons bestand niet vinden. Dus, dan bestaat u voor ons eigenlijk niet. En kan ik u niet zomaar doorverbinden.
De Peerse krokodil, de Peerse krokodil. Doe kist er maar om tinken, ek al is er nog zo stil. De Peerse krokodil, de Peerse krokodil. Hij komt zo uit de hoeken en dan biedt er die in bil. Ik ga er nooit tanken bij de pomp. Een poeder erop, weer wat verkouden. Die heb ik niet, zei het ventje licht alom. En ik heb moeite om me in te houden. Ik zei, je mag ze wel in het assortiment. Dan is ze dus. Door het zo bezopen. Ja, zei hij. Maar die zijn nog niet ingescand. Dus die mag ik niet verkopen. Ik zei, waar is het besef? Ik jou de centen. Soks valt toch te noteren? Ja, zei hij weer. Maar dat mag niet van mijn chef. En ik houd mij strikt aan wat ze mij instrueren. De Peerse krokodil, de Peerse krokodil. Doe kist er maar om tinken, ek al is er nog zo stil. De Peerse krokodil, de Peerse krokodil. Hij komt zo uit de hoeken en dan biedt er die in bil. Ik ieder even net zo goed om tacht. En wie werd terug mijn moeilijkapjes heen. Ik iedereen het hele huis omzacht. Omdat je de joden die net meer zonder kennen. Doe maar naar de winkel om zo'n lapje stof. En daar word ik voort van asociaal gedrag betichten. Van achter haar masker klonk het witte dof. Een mondkapje is wat we hier verplichten. Ik zei, ja, hallo, daarvoor ben ik je nog graag ingezet. Dus, let dus er net zo bot door stinnen. Vrommers. Komt dan betaal je dat heimleven net. En boeten door kan ik net binnen. Ommers. De Peerse krokodil, de Peerse krokodil. Doe kist er maar om tinken, ek al is er nog zo stil. De Peerse krokodil, de Peerse krokodil. Hij komt zo uit de hoeken en dan biedt er die in bil. Ja, bedoel, te gek om Pieter Wilkens hier in de studio te hebben, dames en heren. Ja, en het draait natuurlijk nog steeds om deze prachtige plaat. Die heb ik live notenloemers van The Legend Phoenix. Wat leuk dat het vinyl weerom is. Ek waarom is City Proms. We weten al je waarom het al je net trok hier, maar gelukkig kan ik nou een poster omheen gelden. Want het is weer Safir en het begint het al, zeg ik maar. En dan de hele week en na je weken. Margot Huytink, de directeur van het festival. Mike, dan volgend weekend een beetje als het hichtepunt van het festival benemen. Zit het zo een beetje in elkaar? Ja, dat kan je wel zo zeggen. We hadden natuurlijk ook wel een beetje een erfenis van vorig jaar. We konden natuurlijk niet doorgaan. En er waren zoveel dingen die we graag aandacht wilden geven. Denken van, nou, we beginnen gewoon een week eerder. En het is een jubileumeditie. En het is dus wel de moeite waard om gewoon even wat eerder te beginnen. En het hoogtepunt is inderdaad het volgende weekend. Dat is echt mega vol. En dan hebben we natuurlijk weer die vrijdagavond. Dat is altijd de avond dat het NNO komt. En vroeger was dat het openingsconcert. En dat is nu gewoon het vrijdagavondconcert. Ach ja, je moet er toch een titel Ja, aan. Hè? ja. Wat stier er nog en wat hem er nij om bijvoegt? Want zo gek is het in deze muziekwereld momenteel. Hè? Je haalt je nog horen oorspraken staan. Meestal ben je met nog mooie projecten. Wat hem troscoot? Nou ja, wat eigenlijk al stond was natuurlijk dat concert met het Noord-Nederlands Orkest. En een aantal andere dingen, bijvoorbeeld de jazzorkester van het Concertgebouw. Maar ook een heleboel ensembles, zoals Camerata RCO, het Matangi Quartet. En dat zijn natuurlijk allemaal oud-gedienden. Maar ook een aantal orkesten, zoals Bragi bijvoorbeeld, of de NHL Stenden. Zat ook ieder jaar in onze programmering. Maar ja, dat kon vorig jaar allemaal niet doorgaan. Dus dat hebben we allemaal moeten doorschuiven. Nou, ik zei het al een beetje, City Proms sterk bekend om zijn side projects. Je ziet je vaak de crossover. Zo is het festival, hè? Want iedereen denkt dat het een klassiek festival is, maar het is juist de crossover met bijvoorbeeld de jazz en de Havabra. Je probeert het zo breed mogelijk ook deel te zetten, hè? Ja, het heeft wel een grote klassieke component, zeg maar. Maar inderdaad, de crossover is wel een heel belangrijke. Maar we doen niet altijd echt crossover. We willen meer ook wat meer diepgang, zeg maar. Hè? Dus ook dat je bijvoorbeeld een project met wat we noemen grensloze muziek, met nieuwe
Nederlanders, waarbij ook Syrische muziek gespeeld wordt. Of mensen met een achtergrond uit de Syrische muziek. Want wat wij wel eens vergeten is dat de bakermat is van onze beschaving. En daar komt het allemaal vandaan. We doen net alsof het allemaal zo exotisch is. Maar eigenlijk is dat de bakermat van wat we nu allemaal in onze programmering hebben staan. Ja, eigenlijk wil ik wijzen welke muzieksoort je houdt, hoe klassiek of jazz of wat dan ook. Het grijpt altijd in elkaar. Hè? Ja. Dus dat had natuurlijk altijd. Je kunt punt A had altijd maar punt B en C te krijgen. Ja. En dat probeer je dus ik in het festival weer om te krijgen. Ja, absoluut. En we hebben bijvoorbeeld ook de Dutch Swing College Band. Echt geweldig. En het is gewoon voor elk wat wil ze eigenlijk. En wat ik zo leuk vind, is dat er ook de studentenorkesten komen optreden. Dus ook de studenten zijn volop aanwezig. En dan heel veel kindervoorstellingen, waarbij het altijd het allerbelangrijkste is dat de kwaliteit echt het hoogst is. We hebben de beste voorstelling van Nederland, vind ik zelf. En weet je, en die kinderen die verdienen dat, die kwaliteit. En de live muziek vind ik zo belangrijk. Dus ook dat gaat echt fantastisch. Eén van de kindervoorstellingen bijvoorbeeld van de gebroertjes Groothof, Circus Garms. Ja, verheug ik me enorm op. Ja. Maar daar hoort er mee op. Ja. Waarom? Ja, nou weet je, als je een festival 10 jaar gerund hebt, dan weet je soms ook wel een beetje, hè, krijg je steeds weer hetzelfde verhaaltje, hetzelfde riedeltje. En omdat ik nu de meerjarige financiering had binnengehaald via het Fonds Cultuurparticipatie. Maar de toekomst is redelijk safe. Is redelijk safe. En ik dacht, nou is het een mooi moment om los te laten en om gewoon verder te gaan met Embrace Nederland, wat natuurlijk voortgekomen is uit het festival. En wat mij betreft, het is net alsof je een kindje loslaat, maar kindjes worden ook groot en die gaan het huis uit. Ja. Ik vind het een heel goed moment om dan het door te geven aan wat andere mensen. Ja. Het is nog te betiet om helemaal weer om te zien op die periode. Dat geven we absoluut nog wel eens even dwaan. Ja. Wat viert er boventoon? Toch het muziek en iedereen bij elkaar te brengen? Ja, wat mij betreft, je bedoelt wat bij mij de boventoon voert. Ja, wat mij betreft is de sociale component eigenlijk het belangrijkste. Ik ben helemaal gek van klassieke muziek. Ik heb natuurlijk zelf gestudeerd op het conservatorium. Maar ik heb altijd een hekel gehad aan de elitaire kant van de zaak. En ook altijd met een dikke trui naar het concertgebouw gegaan, weet je wel. Ik had niet zoveel met het moeilijk doen over die muziek. Ik hou ook niet van ingewikkelde artistieke concepten. Het is gewoon mooi. En daar moeten we met z'n allen van genieten. En iedereen moet dat gewoon doen. Het organiseren op zich, wie wil een heel ingewikkeld verhaal vaak, hè? Ja. En voor mij is daar wel klaar mee. Daar ben ik ook wel klaar mee, ja. Maar dan is het wel weer mooi dat je meerjarige financiering hebt. En dan kun je dat ook een beetje loslaten. En het was sowieso het afgelopen jaar al een luxe, omdat ik een nieuwe zakelijk leider erbij had. Tjeerd van Beckham, vroegere CEO van Culturele Hoofdstad. Dan kun je al wat zakelijke dingen loslaten. En dat is gewoon heel fijn. Want daar was ik ook wel een beetje klaar mee. Het financiële kant van de zaak. Dat doe ik al 30 jaar. Hè? Ik bedoel, het is niet alsof ik het de laatste 10 jaar ben gaan doen. Maar ik ben al vanaf mijn conservatoriumtijd in het financiële circuit terechtgekomen. Door zakelijk leider te zijn. En tegelijkertijd muzikus. En dat muzikus zijn heb ik op een gegeven moment moeten loslaten. Want dat paste er gewoon niet meer bij. De kinderen prodden maar net alles. Nee, precies. Ik hoor er maar één op, want dit is, dames en heren, Taak en Weekend waar we show onderhoren op het festival. Ik vind het altijd mooi. Een mooie posterrek. Pik er even 1 of 2 dingetjes uit. Wij maar de meesten absoluut heen. Nou ja, altijd de vrijdagavond. Het is gewoon echt het alle. Dat is een beetje de gala-avond. Dat moet ook. Gala, we houden niet van genodigden. Ik bedoel van VIP-recepties. Dus mensen die ons ondersteund hebben, die worden natuurlijk uitgenodigd. Maar we maken het niet luxe. En het laatste natuurlijk, de Marinierskapel met Kalefax. Een van de concerten die onze gastprogrammeur heeft geprogrammeerd. Johan de Meij. Een welbekende man hier ook in de havenbrouwsector. Daar verheug ik me ook enorm op. Ja, en verder moeten mensen maar kijken op de website cityproms.nl. Dankjewel. En geniet van die laatste editie. Mooi dat Steven je komen woest. En daar zullen we nog wel verder en langer over praten. Ja. Maar Go Hoytink, nog een keer directeur dus van dit prachtige festival. Dat eigenlijk officieel juli begint en tak een week het weekend dus in ieder geval zijn zwitterpunt had. Wij gaan terug met een oorfeestje. Het is weer een uitsteld feestje van Bob Dylan. Ja, die wordt elke keer een jaar ouder. En dan zijn er altijd muzikanten die dat vieren willen. Onder andere deze heren. Roelof Reineman en Piet Kok. Come get around, people, wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone.
If your time to you is worth saving, then you better start swimming or you sink like a stone. For the times they are a-changing. Come fathers and mothers throughout the land, and don't criticize what you cannot understand. Your sons and your daughters are beyond your command. Your old road is rapidly aging. Please get out of the new ones if you can lend your hand. For the times they are a-changing. It is drawn and the curse it is cast. It's a low one now, will later be fast. There's a present now, will later be past. There's no telling who that it's naming, and the loser now will be later to win. For the times they are a-changing. Come get around, people, wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone. If your time to you is worth saving, then you better start swimming or you'll sink like a stone. For the times they are a-changing. For the times they are a-changing. Down along the cove, I spied my true love coming my way. I spy my true love coming my way. She said, oh Lord have mercy, I'm so glad you're coming today. Down along the cove, I spy my little bundle of joy. Down along the cove, I spied my little bundle of joy. She said, oh Lord have mercy, I'm so glad that you're my boy. Together hand in hand, down along the cove we walk together hand in hand. Everybody watching us go by, and I'm so glad they did.
understand. Down along the coast, I spy my true love coming my way. Down along the coast, I spy my true love coming my way. She said, oh Lord have mercy, I'm so glad you're coming today. She said, oh Lord have mercy, I'm so glad you're coming today. In maaien wordt hij 80, jawel, de oud-baas Bob Dylan. Wat dat onbelangrijk, met deze beide heren die bij u hier in de studio zitten, nog jong kerels. Piet Kok en Roelof Reineman. Roelof, hoe vaak was het nog uitmaken van jonge kerel? Dat gebeurt helaas regelmatig, want 's morgens voel ik me een stuk ouder dan ze zeggen hoor. Hey, en die Bob Dylan, komen we daar ooit nog los van? Nou, wat mij betreft niet, maar ja, de man is 80, die heeft het eeuwige leven natuurlijk niet. Nee, ik zie er tegenop als hij verdwijnt, maar voor mij mag hij nog heel lang doorgaan. Ik dacht dat hij zijn taaiers leren weer, of niet? Daar ziet het wel een uitje, ja, dat man ziet dat hij niet kapot te krijgen. De never-ending tour, hij geeft het zelf wel aan hoor. Rijn dat je meer zitten is ik Bob Dylan en zijn uitstelde jitjefeestje. Want je zo'n rondom zie je een mooi feest horen. Dat get ik nog terug na je weken. Kwaaiem, De Wier, prachtig mooie concertzaal. Piet, ja, die jitje dat is natuurlijk een mooie kapstok om waarin wordt mooiste verzinnen, denk ik, hè, vanwege Bob Dylan. Tuurlijk. Maar het is natuurlijk wel een heugelijk feit, 80 jaar. En we hadden dat gepland op zijn verjaardag zelf, tweede Pinksterdag, 24 mei. Maar ja, helaas, nou wordt het 9 oktober. De geboortedatum van John Lennon overigens. Er is niks mis mee. Ook even leuk, ja. Verrast hij die nog wel eens, maar hij release nog steeds nummers. Soms hele lange nummers. Hij had ook nog steeds een verhaal te vertellen. Denk je dan wel eens, hey, dat is dan wel weer een nieuwe invalshoek. Ja, die laatste cd van hem, daar was ik door verrast. Zeker. Ten eerste door de nummers, de nieuwe nummers, die toch weer op een of andere manier tevoorschijn tovert. En het klinkt ook altijd weer anders dan op een vorige plaat van hem. En dan zat er als tweede cd, zat dan inderdaad dat lange nummer over de moord op John Kennedy, zat daarbij. Ja, dat vond ik wel, vooral qua tekst, heel verrassend. Is er dan ook vastzitten? Dat zo'n tekst ontleed? Ja. Nou, ontleed is een groot woord. Nou ja, maar ik me echt wel lezen. Maar ja, ik ga hem wel heel aandachtig lezen. Zonder meer. En hij haalt daar van alles bij. Hè? Hij werkt heel associatief. En er komt van alles voorbij. Het is gewoon een avontuur om dat te lezen eigenlijk. Een uitsteld jitjefeestje, want het gaat al je terug dus, na je weken in Kwaaiem. Wat game doen trouwens? Ja, lekker spelen denk ik hè? Nou, dat is voor mij eigenlijk ook een verrassing, want dat laat ik helemaal aan Piet op. Ja, is Piet een beetje de Bob Dylan baas bij je? Ja, dat is, nou ja, hij moet het uiteindelijk zingen, dus ik volg wel. Ja. Ja, Maar hij is toch nog wel eens gitaarpartij, dus dat maakt nog eens even een extra uitziekje. nee, Zit het er wel in? dat zit er wel in. En Piet, wij spelen al zo lang samen, dus dat is Ik was net tevreden, hoe lang? bijna 40 jaar denk ik wel. Ja. Tijd voor een feestje. Ja, eigenlijk wel, ja. Ik heb mijn 50-jarig jubileum al gehad, maar het volgende jubileum wordt dus van ons twee. En dat is een goed idee, ja, dat gaan we doen. Ja. Die Bob Dylan, ja, kunstenaar of zakenman? Hij had van honderden miljoenen serjochten verkocht. Hè? Ja. Past dat een beetje in wat van zijn man verwacht is? Nou, nee, ik verwacht van de persoon Bob Dylan eigenlijk helemaal niks. Het gaat mij alleen maar om die muziek en om die teksten. En ja, dat vind ik wel veel interessanter. Wat er omheen gebeurt, nou ja, oké, dat moet hij zelf maar bekijken. Die setlist, zit die al clear? Of? Ja, die is al klaar. Ja. Een paar aanpassingen ten opzichte van de vorige keren. Maar in principe in grote lijn weten we wel wat we gaan spelen. Ben je nog met eigen muziek bezig? Ben je nog nummers ontschreeuwen? Ja, ik heb laatst wat opnames thuis gemaakt met onder andere 10 eigen Engelstalige nummers. Ja, misschien gaan we daar in de toekomst ook iets mee doen. Ja. Het wel weer is dit eigenlijk. Roelof speelt wel mij, hè? Ja hoor, die gaat meespelen. Ja. Componeerst u zelf wel eens nummers, Roelof? Of best u meer een uitvoerder? Met name dat laatste maar. Ik heb toen een paar jaar geleden een opdracht gehad van Rob Pieters om de muziek te maken bij die documentaire over Hendrik Elings. Nou ja, dan ga ik de studio in en dan ga ik wat maken. Ik wou ook in 2 dagen klaar. Ja, maar dat is al heel leuk werk. Maar van mijn pad komt daar meer van dat. Maar nummers schrijven met teksten, dat laat ik liever aan Piet over. Piet is de baas. En Bob Dylan natuurlijk. Goed, ik let nog geen affiches in. Na je week zaterdag dus in Kwaaiem. Mooie concertzaal op een wier.
En dan krijg je dus het uitstelde jitjefeestje van Bob Dylan. Maar dat ben ze net alleen met Piet en Roelof. Want Ernst Langhout is je broer, kom ik nog del, hè? Ja, er zouden eerst 2 andere muzikanten komen, maar die hebben afgezegd. En toen kwam Bob de Boer met het idee van, Ernst Langhout, die liet mij ook wel geschikt. En die heb ik al gelijk opgebeld. En die was heel enthousiast. En die is natuurlijk heel bekend als vertolker van Bob Dylan songs in het Fries en in het Engels. Dus die komen dan ook met z'n tweeën volgende week zaterdag langs. Welk noem ik hem dan nou? I Dreamed I Saw St. Augustine. En dat wil ik het laatste noemen van deze aflevering van Noorderwien Live. We willen gewoon naar je weekend weer. En kun je eigenlijk alles weerom zien natuurlijk op de Omroep Friesland sites en op de eigen YouTube pagina www.youtube.com/Noorderwien. En dit ben Piet Kok en Roelof Rijneman live in Noorderwien. I dreamed I saw St. Augustine, alive as you or me, tearing in these quarters in the utmost misery, with a blanket underneath his arm and a coat of solid gold, searching for the very souls whom already have been sold. Arise, arise, he cried so loud in a voice without restraint. Come all you gifted kings and queens and hear my sad complaint. No martyr is among you now whom you cannot call your own. Go on your way accordingly, and you know you're not alone. I dreamed I saw St. Augustine, alive with fiery breath. I dreamed I was amongst the ones that put him out to death.